Nee, dat valt wel dag. Kan ik wat voor jou doen? Mijn naam is André Ribov. Van der Houten. Ik graag vis zou willen verkopen hier bij de broodfabriek. Van maandag tot donderdag, dus naar middag. Ik met vis brood verdienen, hè? Wat eens, kerel. Dus jouw zuidelijk mooi vis. Welke vis verkeer voor jou? Ja, ik verkoop haring, makreel, schol, kabeljauw, paling en guppies. Weet je, joh, dat in de tijd uw spaak Hendrik ik zou doen is. Te zuidelijk. Ja, net mooi vis zelf, in mooi breed. Wow. Maar jou eens even inzien. Maar jou eens even voorstellen hoe dat in die tijd ging. Het bierschaappaken die kost zijn breed van de plaatselijke bakker die in Frits zit en dat verkochten werd om zijn verste klanten te krijgen. Eerst hier alleen nog in Frits zit, maar dus letterlijk in omlezen de dwarp hier omheen. En dat alle hier op een bakfiets, weet je wel, zo'n grote bakfiets. En toen pakken je nog bij elkaar skarrelen en sparren hier, toen kon er zelfs een bakkerij gegeven. Maar toen die uw spaken Hendrik een probleem. Want uw spaken hier nog nooit zelfs een bal gemaakt. Maar hij wie wil je dit zicht op een zaak hier. Hè? Ik bedoel, wat zijn eergezeten, dat kon zijn hand. Hè? En uw spaken Hendrik, hier in al die jaren dat er zuidelen, hier is zijn eigen goede kostuum. Hij wist dat maar eens op zomer door de ballenkleer weer. En dan weer de oorlogen voor de tijd iedereen in de bakkerij. En dan die bakker zei, Hendrik, wat wist er bij verdiend voor de woon? Dan zei uw spaken, Hendrik, ja maar bakker, ik mag toch eens weten wat ik vergeef. Mooi hè. Ik mag toch eens weten wat ik vergeef. Dit is uw spaken, Hendrik, kruk mooi voor. Hij wist wat er verkocht. Hij hier een verhaal bij zijn product. Marketing, het besteed je nog niet. Maar uw spaken, Hendrik, wist blinderse goed werd het op draaien. Zal ik aan de misken jouw verhaal, joh, en een keer is jouw product. Dus ik begrijp goed, ik mag vis verkopen bij de fabriek. Ik zie wel even een brief gegooid op die, maar dan kun je dat wel even zien laten, dat je toestemming hebt aan de politie of zo. Het gaat er net om of het bier is wat jou vertelt. En zolang dat de misken jouw verhaal maar leeuwen. Neem nou die televisiereclame bij je links. Toch jou nou werkelijk dat al die bosmiddelen, al die vlekken voor het bosken, bij al nee was zo letter gewoon een nijfduiken zin. En ze zei wat maken, Hendrik ik in al die jaren dat er zuidelen, toch al die vrouwen die boom van hem kochten, dat al die boom diezelfde was dat maakt hier. Het gaat er net om wat jou vertellen, maar het gaat er om goed jou het vertellen. En ik zal jou vertellen, meneer de visboer, dat bij van der Houten staat. Bliksem ze goed weten. Een goed verhaal bij een topproduct. Jou zo niet wat met die allergie bij en die matten. Dan kun je jou zien hoe je ooit je van die vader zitten. Daar een bakkerij giganten. Ik zal mijn secretaresse opdracht aan dat ze jou een uitnodiging stuurt van mijn dialyse. Dus goed als ik verkoop vis. Ja, wees man, dat is altijd pleeg. Mag hier maar bestaan dat ik niet wat ik van hier. De brief is al klaar. Mooi. Je moet wel even tekenen van de hoofd. Die ontslagbrief. Hier is. Hier even met Kruiske even tekenen van de hoofd. Best. Alsjeblieft. Maar Giel, Ja, zou jij mij zo even kunnen helpen? ja, natuurlijk. Oké. Wie bent u? Waarop wacht u? Ja, ik... Michiel, Ja, wat doet die man hier? de moest even die brief metgeven, die laat even die tekst verwerken. Alsjeblieft, dan kunnen we nu het pand nog even laten, dacht ik. Ik zal u even de uitgang wijzen. Dank u wel, meneer George. George! Ah nee, wat zeg ik dan? Die vis moet uit die
buiten het liever staan dat die wind te veel stinkt. En dan kom je hier niet de lucht te verpesten. Nee, vis is juist lekker, die weet niet wat je mist. Weer een andertje dan brood. Zo is dat, en verandering van spijs doet eten. Nou, niet met vis. Ja, waar is hier? Ik sta buiten hier, die vraagt die vis voor de oren van het hoofd over Paul. Ja, die masker die verkopen komt. Ik dacht dat we nog wel gaan. Hoe komt dat erbij? Dat hier toch Riebels, dat is toch Pools? Oh, ik dacht dat hij zei dat hij uit voormalig Joegoslavië kwam. Ja, ik moet er niet aan denken alles achter te moeten laten om in een vreemd land helemaal overnieuw te moeten beginnen. Misschien dat hij in het land van Herken nog een probleem heeft met de overheid. Hij kon er moeilijk aan een baan komen. Oh. Dat zou ik ook zeggen. Visboeren. Als de meesten mij vragen wat ik doe, hè, dan zeg ik dat ik hoofdtechnische dienst ben. Zeg, waarom geloof je nou niet gewoon wat zo'n man zegt? Zo'n man heeft het toch niet gemakkelijk? Nee, als wij het zo gemakkelijk hebben. Ja, nee, ik heb ook maar 4 uur geslapen vannacht. Met mij hoeft niet klagen hoor. Ik zeg ook niet dat die man klaagt, ik zeg alleen maar dat het me niet gemakkelijk voor hem lijkt. Nou, dat kan hij dan zelf ook wel zeggen. Je hebt al genoeg aan je eigen tokotina. Tokotina, dat klinkt als een enge ziekte. Tokotina, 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 Tokotina. Want dat ik maar eens een luchtje ga scheppen. Ja jongen, doe dat. Zoek die kant op daar, daar is er hier zijn die visboer. Zeg, trouwens wonderlijk hè, hoe zo'n paling hier terecht komt. Zijn beest wordt dan scoort als kuit in een Sargassozee en dan doet zijn beest er 3 jaar over om er hier naartoe te zwemmen. Ja, dat is de natuur. Ja, maar dat hij dan die 4000 kilometer helemaal in zijn eentje aflegt hè. En er is niemand die tegen hem zegt dat hij vandaan moet vertrekken en dat is je route. Zo'n vis volgt gewoon zijn gevoel. Op een dag weet hij dat hij moet vertrekken en dat doet hij dan ook gewoon zonder erbij na te denken. Weet je Michiel, ik denk dat wij als mensen wat meer vis zouden moeten zijn en dat niet een sterrenbeeld, maar helemaal. Gewoon doen wat je wordt ingegeven zonder erbij na te denken wat een ander daar nog wel niet van zal vinden. Geen opdracht uitvoeren waar je niet achter staat. Geen verantwoording voelen voor iets waar je toch niet verantwoordelijk voor bent. Gewoon doen wat je eigen natuur je ingeeft. Ja, en dan eindigen tussen een broodje en opeten weer een overspannen afdelingschef. Als ik anderen een keer mee uitvraag, hoeft het toch niet te betekenen dat ik iets met hem heb? Ja, maar ik dacht dat iets van ons samen was, de We film. zijn pas 1 keer samen geweest. Ja, maar ik wil wel vaker. Ach, dat kan toch ook nog wel eens? Ik ben er ook nog wel heen gegaan. Ach, als ik 1 keer met anderen ga, hoeft het nog niet te betekenen dat ik nooit meer met jou ga. Nee, maar als we het regelmatig oprekenen, dan blijft het er wel snel bij. Maar regelmatig hoeft toch niet te betekenen dat we ieder weekend samen naar de film gaan? Nou, wat mij betreft wel. Nou, wat mij betreft niet. Hier is die taal. Ja, maar Harry, daar gaat het toch helemaal niet om? Ja, maar als ik het nou wil. Ja, maar als ik het nou niet wil. Ja, maar als ik het nou leuk vind. Ja, maar Harry, je hebt die film al 2 keer gezien. Ja, maar niet samen met jou. Nee, niet samen met mij, nee. We zien jou bijna nooit meer in de kantine. Is er iedere middag met hem te smoezen? Ach, niet iedere middag. Alleen maandag en donderdag. Oké, alleen maandag en donderdag. Nou. Ik mag toch wel een visje Ja, kopen? maar je kunt ook gewoon binnen opeten. En ik dacht dat jullie dit zo vonden stinken. Ja, dat zijn we ook alleen maar om te plagen. Nou, dat is dan goed gelukt, ja. Hé, luister, hier is nog niet boos worden. Je kunt toch gewoon tegen André zeggen dat er iets tussen gekomen is? Hé, ik heb al 2 kaartjes voor de film van zaterdagavond. Wat zeg je ervan? Misschien wil je oma wel mee.
open, Harry. Jongen, wat is er met jou aan de hand? Die visboer die gaat met Iris, wist je dat? Ben jij jaloers? Nee, natuurlijk niet. Jawel, jij bent jaloers. Nee, ik ben niet jaloers. Jawel. Nee, niet waar. Jawel. Niet waar. Harry is jaloers. Wat heb je nou over, Takkenwijs? Ja, dat zie ik toch aan je. Wat lul je nou, Tuttenbol? Wat zie je dan? Ik zie. Wacht even, het beeld is heel vaag. Ik zie 2 vissers aan de slootkant te vissen. En die ene visser die vist met kleine visjes aan zijn haak en die andere die vist met brood. En die ene met die kleine visjes die haalt de ene de andere vis haalt die in en ja, die visser met dat brood heeft nog steeds niks. En die man met die kleine visjes die heeft iets groots in haak hangen en hij trekt en hij houdt hem bijna niet en dat is dat is een zeemeermin. En die zeemeermin, die ligt vreemd op Iris. Ja, dat leuk, prima. Die visboer is toch helemaal geen partij voor jou? Nee, dat weet ik ook wel, maar maak dat Iris maar eens duidelijk. Hé, luister Pim, je moet mij helpen. We nemen hem zo te gratis samen, dat hij hier geen voet meer binnen de deur durft te zetten. Iris, kijk die even onder 4 ogen spreken. Is het belangrijk? Ja, het is belangrijk. Zullen we even in het kantoor zitten? Ja, ik kom zo. Nou, ga dan even zitten. Ach, ik hoor je wel zeg, maar Giel, wat ben je afstandelijk? Normaal doe je nooit zo. Nou ja, we moeten even over een paar dingetjes even rustig praten. Ik heb die personeelsdossier er eens even op naslagen. Er is nog 11 jaar in dienst, dat is een hele lange tijd al. 11 jaar alweer. Jeetje, wat vliegt de tijd. Ja, ik heb vaak genoeg gedacht aan wat andersom. Ja, het is moeilijk hè, wat anders. Je weet wat je hebt. Ja, ik weet het is moeilijk, maar wat ik even vertel of u, wij hebben besloten, althans Van der Houten heeft besloten om een nieuwe broodmachine te kopen. En die komt er in de plaats van oude broodmachine 5. Nou, dat werd tijd. Ik werk al jaren met het oude loeden. En het heeft allerlei nukken. Dan bakt het weer te hard, dan bakt het weer te snel. Ik bedoel, en de meeste kom ik een half uur eerder om dat ding nog na te kijken. En dan moet je niet tegen de anderen zeggen, want ik hoor nu al wat ze zeggen. Nou, de directeur vindt het wel goed wat je doet. Maar ik vraag ook niet om opslag horen, Michiel. Zo moet je natuurlijk ook weer niet Nee, opvangen. zo vat ik dat ook helemaal niet. Nou, laatst hebben we het Pim dus ziek. Nou, toen vroeg Tien alweer voor haar wel invullen, want dat heb ik gedaan. Ik had een vrije middag, maar die uren heb ik niet opgeschreven. Ben je gek? Meneer Van der Oude die loopt dus zo zorgelijk door de fabriek. Dan denk ik, gaat het wel goed met de fabriek? Gaat het wel goed met Van der Oude, Michiel? Het gaat hartstikke goed, maar wat ik dus even zeggen... Ach, ik klets ook maar door. Wat wou je nou tegen me zeggen? Nou, ja, wat ik eigenlijk zeg u is... Nou, ik heb het eigenlijk al gezegd. We krijgen een nieuwe broodmachine in plaats van de oude broodmachine 5. Dat is het. Dus ik moet er helemaal op kantoor komen om te horen dat we een nieuwe broodmachine krijgen. Nou, in essentie is dat wel de boodschap. Dat was alles. Nou ja, als ik vind het wel wat hoor, een nieuwe broodmachine. Hoezo had je er thuis ook een gebeeld aan? Nou, maak er maar grapjes over, maar dan krijgen ze er wel een brief over. Je hebt het nu toch al gezegd? Ja, maar in die brief staan nog wat meer details. Meer details? Ik hoef toch niet een heel boekwerk te lezen om die machine te begrijpen? Nou ja, ik zie wel. Nou, Michiel, een beetje om de hete soep heen gedraaid, hè? Slappe zak! Slappe zak! Slappe zak! Slappe zak!
dan wil ik van links opkomen en dan maak ik eerst spontaan het grapje om het ijs te breken natuurlijk. En spontaan grapje vandaag, jongen, dat is krijg zoiets als een kerstman die een kerstpakket komt brengen op een deurwaarder met een kerstpakket. En het is dan begin ik mijn speech. Ik kan er haast niet op wachten. En dan wil ik mevrouw afronden met een aantal concrete cijfers, zoals cijfermateriaal, productiegetallen, investeringsberekeningen, feitelijkheden waaruit men kan zien dat het goed gaat met de fabriek. Ja, dat is een goed idee, Jos. Dat het goed is voor het fabriek. En dat u nog meer ingaat op de historie, de nostalgie, de oude ambacht. Dat doet het altijd goed. De mens heeft een hang naar vroeger, zoals het eens geweest is. De tijd die niet terug te draaien valt. De eenvoud, de naïviteit, het klakkeloze aannemen van talloze onbewezen feiten, oftewel de goede oude tijd. Ja, maar Giel, dit is een goede orde. Ja, goed, Jos. Het valt me gewoon op dat voor een aantal mensen de ontwikkeling te snel gaat. Is het domweg niet meer bij te houden. En toch moeten we in deze wetloop van automatiseren zorgen dat we een koppositie behouden. Al is het vandaag de dag onverantwoord. We zullen moeten streven naar totale onafhankelijkheid in het productieproces. De indirecte manier alles moet voorbereiden. Ja, dat moeten we doen. Ja. Ja. Het lijkt me het best om dit op een indirecte manier mee te plannen. Maar natuurlijk wel zonder er te veel omheen te draaien. Het in bedekte termen zeggen wat er in feite bedoeld wordt. Maar zo, dat is niet meteen ageren, maar absorberen, recapituleren, exploreren en accepteren. Dat is het aanhoren en voorwaar aannemen. Ja. Nou, dat lijkt mij een prima idee, Jos. Ik zal nog even naar je dier aan schrijven. Maar Giel, kan ik je even spreken over de brief met wat meer details over de komst van de broodmachine? Nou, dat kan niet, want die leidt bij die teksten weg. Die heb ik hier. Hebben wij geen manieren geleerd? U stort je zomaar ongevraagd ons kantoor binnen terwijl we bezig zijn met belangrijke beleidszaken. Welke brief heeft al aan die Facebook meegegeven, Jos? George zit er nou, ik herhaal George! Welke brief heeft al aan die Facebook meegegeven, Jos? Die ene daar. Ja, de verkeerde dus. Daarom moest ik dus op kantoor komen, om ontslagen te worden. Waarom heb ik niet meteen gezegd, Michiel? Durfde je het niet? Shandy, waarom heb je het eerder gezegd, Michiel? Durf Hou die je de punt op mijn moeder er even niet met! Nou, ik kon toch niet... Oh, je kon het niet. En mij in onzekerheid laten. Moet ik helemaal op kantoor komen om te horen over een of andere stomme broodmachine. Ik moet gewoon plaatsmaken voor het ding. Daar draait het om. Zeg het maar gewoon. Luister, mevrouw Hartzuiver. Het spijt ons zeer dat u uw ontslagbrief door een ongelukkige wijze op deze manier heeft ontvangen. Daarvoor onze excuses. Desalniettemin hebben wij als bedrijf afwegingen moeten maken die helaas in uw nadeel zijn uitgevallen. Nou, ik heb die brief gelezen. En ik ben het er totaal niet mee eens. Het klopt van geen kanten. Ik ben benieuwd wat de vakbond hiervan gaat zeggen. Geef mij die vergunning voor die visboemen mee, dan is in ieder geval André tevreden. Oh ja, dat overwerken van hem nu is ook afgelopen. Nou, Michiel, dat heb je weer mooi gedaan. Jongen, het is van allemaal die schuld, je sukkel! Alles van een verkeerde brief meegeven! Geen paniek, mevrouw Hartzuiver, dat volgvulp en van een loonlijk weer afgevoerd. Tjö, sa hier, naar je dierrankers. Hier jij zijn. Ik zou willen zeggen, die andere heeft die zaterdagavond vrijgemaakt. Ik zeg ja op uitnodiging. Ik graag met jou naar die film toe gaan. Nou, dat is mooi. Dan bestel ik wel 2 kaartjes. Wat is er met die Iris aan de hand? Jij kijkt je nou zure haring.
Jij niet blij zijn dat die André meegaat? Het ligt niet aan jou, André. Weet je nog van die zogenaamde vergunning die je hem liet lezen? Ja, natuurlijk. Nou, dat was geen vergunning, maar een ontslagbrief. Die vergunning heb ik hier. Maar hier is waarom zij jou willen ontslaan? Jij hebt juist hele goede werkers zijn hier op de broodfabriek. Ja, nou, ze willen een nieuwe volautomatische broodmachine aanschaffen. En die kan geen blinde darmontsteking krijgen. Ja, dus ik begrijp dat jij kwaad bent. Ik ook zou zijn als ik zo aan kan geschoten ben. Maar jij moet van die André aannemen. Die vaste werk is niet het allerbelangrijkste wat er is. Er zijn nog hele vele andere mooie dingen te doen in de wereld. Maar de mensen in deze vaak niet zien. Omdat zij altijd maar bezig zijn met werken, werken en nog eens werken. Er moet toch brood op de plank komen? Dieren het dan een stuk makkelijker hebben. Wat dat betreft groot verschil tussen mensen en dieren. Weet je, Iris? Mens elke dag leert opnieuw. Dieren op een bepaald moment weten wat weten moet. En dan compleet zelfstandig zijn. Er zijn vissen die als alles geleerd is wat geleerd moet zijn. Vaak die vis en moet die vis opeten. Wij als mensen niet kunnen voorstellen. Wanneer wij weten na opvoeding kind ons opeet. Wij geen kinderen nemen. Die vis die denkt zo te horen. Heel wonderlijk. Wij niet begrijpen. Ja, maar dat is toch bijna niet voor te stellen. Eerst leert iemand je van alles en daarna heb je diegene niet meer nodig. In mensenwereld soms ook wat. Maar mensen hier verschillend mee omgaan. Hangt daarvan land. In Japan bijvoorbeeld. Meester wonen met leerling. Wanneer leerling evenveel weet als meester. Hij moet weggaan en niet terugkomen. Meester is klaar om dood te gaan. Net als bij die vis. Onbegrijpelijk. Soms dingen die gebeuren, wij niet begrijpen. Dan nemen zoals is en overheen laten komen. Dan misschien later begrijpen. Of helemaal niet. Die verstand is soms te klein voor dingen. Wanneer mensen voor de eerste keer naar maan gaan, dan gezegd, niet mogelijk. Er zijn nu nog steeds mensen die dat niet geloven. Stel je eens voor, Iris. Misschien het is mogelijk ik hier vliegen door de broodfabriek. Jij zult niet geloven. Ik ook nooit geloofd dat ik in Nederland zou komen. Ik hier nu wel zijn. Sommige dingen wij niet in hand hebben. Dat is ook beter zo. Geloof je in wonderen? Ik weet zij gebeuren. Ik heb een keer gedroomd dat ik aan het werk was in de fabriek. En toen werd ik gestoken door een wesp. En toen viel ik in een hele diepe slaap en niemand van de fabriek die kon me wakker maken. En toen kwam er een vreemde man en die kuste mij wakker. En hij nam me bij de hand en iedereen van de fabriek stond ons met open mond aan te kijken. Wie weet echt gebeuren. Een vreemde man jou meenemen uit deze fabriek. Dromen zijn droom. En als ik wakker word, dan werk ik geen door. Ik ruik het gisteren, ik ruik het brood. Ik werk hier tot mijn dood. Je zingt vals, Pim. Mooi zo. Zeg, André, de directeur die vraagt ons even bij te komen. Wat er willen ze het salaris voor het feest. Oh, dat goed, zeg, heb jij dat geregeld, Pim? Nou, dat was eigenlijk weer een idee van Harry. Oh? Ja, nou, loop maar even mee. Nou, dan zie ik je zaterdag, André. Ja, tot dan. Als meisje van een jaar of 7 zag ik de elfjes dartelen in het gras. Ik sloot mijn ogen en zag kabouters dribbelen over de banden van mijn jas. Ik was de koningin die wachtte op de Esmeraldenvee. Ach, lieve moeder, neem mij nu niet mee. Het is je kleine meisje lief, die verder dromen wil. Maar je fluistert op me zacht. Ik zal zoete broodjes voor je bakken, lief. Ze zullen smaken naar mijn hart. Dat gemaakt is van marsepein, mijn lief. Dat gemaakt is van mijn hart. Als meisje van een jaar of 10 stond ik met mijn
nou visboer. Ja, hoe wordt iemand nou visboer? Hoe wordt iemand werker op broodfabriek? Sommige dingen gaan zoals gaan. Voor sommige dingen kan men leren. Andere dingen moet in mens zitten. Bijvoorbeeld